heel goedemiddag dames en heren. Voor Xavier Ontmoet ga ik vanmiddag langs bij Merk1 Maastricht bij Wendy Esters. We zitten nu een jaar lang in deze malaise, mogen we toch wel zeggen. Hoe gaat het na een jaar? Ja, als ik het op het ganse jaar moet bekijken, ja, het was voor iedereen natuurlijk een ellendig jaar. Maar wij hebben ons toch nog een beetje weten te redden met bij klanten thuis op afspraak te gaan verkopen. En nu dan met de afspraken in de zaak. Dus al bij al, ja, ik kan niet zeggen dat ik hier blij mee geweest ben. Natuurlijk, maar dat is niemand denk ik in deze situatie. Nee. Maar ik vind toch dat wij nog alles eruit hebben geprobeerd te halen wat erin zat. Ja. Neem ons even mee terug naar vorig jaar maart. Wij hadden op 12 maart vorig jaar onze modeshow. Dus nog gigantisch druk hier gehad in de zaak. En dan ja, een paar dagen later de hele heksen die aan de gang ging om het dus af te sluiten. En de lockdown kwam er. Wij misten toen de TFAF ook al, want dat is dan het eerste geweest dat de TFAF dus werd afgesloten. Ja, dat was in maart al dadelijk, ja, alles lag op slot. Voor jullie een heel belangrijke periode, net februari, maart. Het begin van het seizoen, maart is natuurlijk onze drukste maand normaal gezien, dus ja, dat was een hele belangrijke periode inderdaad. Maar toen waren we ons denk ik nog niet zo bewust van dat het zo lang zou gaan aanslepen. Dan denk je van eventjes en we beginnen weer opnieuw. Maar ja, alles werd veel langer dan verwacht. En dan in de zomer, als ik hier in Limburg, bij de Limburger hoor, in de horeca, toerisme, die zeiden we hebben een goede zomer gehad. Geldt dat ook voor de modebranche? Of ja, u kunt uiteraard voor uw winkel spreken, maar... Nou, dat geldt ergens wel. Maar wat we toen weer heel erg gemist hebben, zijn de concerten van André Rieu. Dat brengt toch ontzettend veel toerisme mee. We hebben natuurlijk het gewoon normaal toerisme gehad in juli. En iets meer omdat het na die lockdown viel. Iedereen was weer blij en enthousiast. Maar wij hebben er toch wel ja, de gevolgen van moeten hebben van André Rieu niet in Maastricht te hebben. Want dat brengt enorm veel toeloop. Maastricht, winkels in Maastricht, uw winkel heeft toeristen nodig om rendabel te zijn. Alleen van de eigen bevolking of een straal van 20 kilometer redden we het eigenlijk niet. Nou, laat ons zeggen dat wij ook heel veel de Belgen nodig hebben, de Duitsers nodig hebben. Dus, en die konden ook niet komen. Dus op een bepaald moment, ja, die konden niet meer over de grens komen. Mensen werden bang om over de grens te komen. Dus het is niet alleen, we kunnen, laat ons zeggen dat wij een 40% op ons vaste klanten hebben. En een 60% toch wel op de mensen die overal Merk1 kopen. En die dan in Maastricht er een gezellig weekendje of een gezellige week van maken. Ja, en dat hebben we heel erg gemist. Half december was dan een hele zware klap, want in het begin zeiden we bij de eerste lockdown, ja, dit kunnen we één seizoen overleven. Ja, het tweede seizoen komt eraan en ja, opnieuw lockdown en dan zelfs in de 2 drukste weken van het jaar, want laten we eerlijk zijn, de week tussen kerst en nieuwjaar is in Maastricht echt een booming week. En ja, dan moesten we ook sluiten. Wat dan ook nog was, omdat wij veel Belgen hebben, de Belgen bleven de winkels toen open. Dus ja, we hadden zoiets, oh, nu gaan al die mensen die normaal gezien bij ons komen, nu gaan die in België gaan shoppen. Dus het was eigenlijk wel frustratie alom toen we dus voor de kerst opnieuw moesten sluiten. Ja. Inmiddels mogen we althans op dit moment shoppen op afspraak in Nederland, dus ook hier in Limburg en Maastricht. Hoe verloopt dat? Hoe gaat dat? Nu, ik zal zeggen, dus tijdens de lockdown zijn wij dan ook bij klanten aan huis gaan verkopen, om het dan ook nog een beetje op gang te houden, want we zaten in het begin van ons seizoen en we misten nu al het 3e seizoen bij wijze van spreken. Dus dat hebben we dus op die manier gedaan, dus bij een huis te gaan verkopen en dan hebben we eigenlijk heel veel positieve reacties van klanten opgekregen. Vonden ze het toch wel leuk. Ja, dus toen ze uiteindelijk aankondigden dat we op afspraak mochten verkopen hier, dacht ik van ja, dat gaat nu ook weer helemaal top lopen. En de eerste weken was dat ook wel zo, maar je merkt toch de angst van mensen om een afspraak te maken. Alsof ze misschien denken dat het niet veilig genoeg is of dat we hier met veel zijn. Nou, je ziet het is eigenlijk rustig. Het is te rustig naar mijn gevoel. Het is eigenlijk bijna privé shoppen eigenlijk. Het is eigenlijk helemaal privé shoppen. En we kunnen ze ook eigenlijk nu helemaal behandelen als een privé-klant. Als ze hier zijn. Dus dat is ook wel aangenaam voor de mensen zelf. Ze hebben het gevoel dat wij echt alleen op hun gefocust zijn. Wat ook zo is. En dat ze de winkel voor zichzelf hebben. U gaat de 3e collectie in deze warrige omstandigheden, om het maar even licht uit te drukken.
Ja, dit valt niet nog collecties lang vol te houden. Nee. En zelfs nu op dit moment kan ik me verhalen herinneren dat men zei, nou, 1 collectie oké, de tweede kunnen we niet aan, maar we zitten inmiddels al aan de derde. En dat geldt voor ons naar hetzelfde. Dat dachten wij ook. De eerste, oké, we spartelen hier doorheen. De tweede, goh, nu nog een tweede. Ja, en inderdaad, gelijk u zegt, we zitten nu aan de derde collectie. Ik heb ook nog een hele hoek hangen met 60% nu. Van de winter. Van de winter. 60% wat wij bij Markeen nooit. Nooit. Wij gaan normaal tot 40% korting. Maar omdat de voorraden nog zo groot zijn, die waren natuurlijk ingekocht. De voorraden van deze zomer waren ook al ingekocht. Toen we dachten dat we hier al lang doorheen zouden zijn door die coronacrisis. Dus we zitten nu eigenlijk al het derde seizoen met veel te veel voorraad en te weinig klanten die onze winkel kunnen bezoeken. We zijn nu dadelijk eind maart, begin april. Gaan mensen nog nu op dit moment dan die wintercollectie aanschaffen? Nou, doordat de kortingen bij ons nu zo hoog zijn, en ze dat niet gewoon zijn met Markeen, en het toch wel eigenlijk een heel stijlvol merk is, wat heel kwalitatief sterk is, nemen ze toch nog makkelijk, als ze komen voor de nieuwe collectie, ook een paar stuks oud mee. Ja, wij noemen dat nu oud, het is natuurlijk niet oud, maar van de afgelopen winter mee, omdat het nu aan zo hoge kortingen de deur uitgaat. Dus dat is eigenlijk iets wat ze nu op de koop toe kunnen nemen. Stel, de horeca en de binnenstad mag bijvoorbeeld in mei weer echt open. Eigenlijk is dat voor de zomermode al aan de late kant. Sowieso voor België niet zozeer. Zij hebben normaal gezien 1 juli beginnen zij met de solden. Nu, dat zal wel verlaat worden, neem ik aan, hoop ik. Ja. Maar Nederland is daar vrij in. Dus normaal gezien beginnen wij einde mei met solden. Met de uitverkoop. En uiteindelijk, ik hoop niet dat dat nu weer zo gaat zijn, want dan hebben wij weer een half seizoen verloren. Dus ik hoop dat dat wel een beetje gaat opschuiven allemaal, dat als we 1 mei definitief de deuren mogen openen, en dat de toeristen weer naar hier kunnen komen, dat ze terrasjes kunnen gaan doen, dat als we uiteindelijk open mogen 1 mei, dat dus de solde verlengd wordt en dat die later gaat starten, die uitverkoop, zodat de mensen toch nog 1 of 2 maanden vooral hun zomerkleren gaan aanschaffen aan volle prijs en niet dat we dan ook alweer korting moeten gaan geven. Zou dat niet beter zijn zoals het systeem in België is, dat daar landelijk afspraken over worden gemaakt? In Nederland is dat niet, hè? Eigenlijk mag je elke dag van het jaar beginnen met solden, korting. Ja, inderdaad, daar zouden beter landelijke afspraken over zijn, maar dat zal ik als Belg zeker als eerste gaan refereren, dat dat beter is. Maar is dat in Nederland niet haalbaar, of krijgen partijen niet aan tafel, of is daar geen interesse in? Ik denk dat daar tot op heden geen interesse is in geweest, maar ik kan me niet inbeelden met die lockdown dat we nu hebben gezeten en met die coronacrisis, dat iedereen daar nu niet voor in zou zijn om die uitverkoop op te schuiven. Ik kan het me niet inbeelden. Nee. Tot slot, persoonlijk, waar hunkert u zelf een beetje naar terug? Van als het dadelijk weer allemaal mag, iets ruimer, wat heeft u zelf dat u zegt, nou als eerste ga ik dan weer dit of dat doen? Nou, laat mij zeggen, gewoon de drukte in de zaak, dat we hier met 3 verkoopsters rondlopen en dat ons heel paskamertjes vol kunnen zitten. Nu is natuurlijk 1 op 1, is heel leuk voor de klant en is voor ons ook wel leuk. Maar ik mis toch die drukte in de zaak, dat we er weer helemaal volle bak tegenaan kunnen gaan. Echt die dynamische dynamiek. Ja, dat geeft gewoon, de verkopen zit ons in het bloed, dat is wat we het liefste doen. Dus uiteindelijk, dat geeft ook echt een kick. Dus ik hoop dat we deze zomer dat weer gaan samen kunnen ervaren hier. Ik hoop het met u mee. Veel succes! Dank u.